Goedendag dames en heren, het is weer zover. Welkom bij de Schaatstaxi. De show waarin elke aflevering een interviewer al vragend een schaatser naar zijn bestemming brengt. Een interview voor onderweg. Thomas, kan je ook even vertellen, wie ben jij eigenlijk? Vertel maar eens, wie ben jij? Ik ben Thomas Krol, ik ben 21 jaar. Ik ben geboren in Deventer. Ik ben op mijn 8e begonnen met schaatsen nadat ik eerst 2 jaar gejudo'd heb. Mijn zus die schaatste ook en toen ging ik een keer kijken en eigenlijk ben ik nooit meer weggegaan, om maar zo te zeggen. Je was bij het OKT heel dicht bij de Spelen, hè? Klopt, ja. Nou, in eerste instantie dacht ik dat ik er 600ste vandaan zou zitten. Want Mark die tuitert, die had net een tijd die 600ste sneller was op de 1000. Maar achteraf gezien met de 1500 erbij was als ik 600ste sneller was geweest, me dat nog niets opgeleverd. Maar goed, ik zat wel dicht bij de top. Geeft het wel een goed gevoel dat je er dichtbij zit? Dat geeft een ontzettend goed gevoel inderdaad, ja. En kwam het OKT voor jou, of eigenlijk kwam de Olympische Spelen voor jou een jaar te vroeg? Ja, misschien wel. Ik ben dit jaar overgestapt naar een nieuw team, teamslist.nl. En ik ben daar heel veel aan het leren en ik maak daar ook goede progressie. Maar het gaat ook echt steeds beter. Wie heb je het meest geleerd? Kan je dat zeggen? Ik bewonder Mark heel erg als sportman. Die weet ontzettend goed waar hij mee bezig is. Nou, ja, dat blijkt ook maar weer. Hij reed in de aanloop naar het OKT reed hij gewoon niet super. En toch bleef hij bij zichzelf. Hij heeft altijd gezegd, ik sta er bij het OKT en ik weet precies wat ik moet doen. Ja, en op zo'n moment kun je daar gewoon ontzettend veel van leren. Mentaal is dat gewoon echt een heel sterk staaltje. Dus dan neem ik mijn pet heel diep vooraf. Ja, want hoe goed ben jij? Kan je dat zelf over jezelf zeggen? Nee, dat zou iemand anders moeten doen. Maar ik zit nu wel tegen de top aan op de 1000 meter dan was afgelopen OKT te zien. Thomas, ik heb ook begrepen dat jij dol bent op vliegtuigen. Klopt dat? Dat klopt helemaal, ja. Ja, nee, ik heb na mijn schaatscarrière de ambitie om piloot te worden. Dat is natuurlijk nu niet echt de meest gunstige tijd qua arbeidsvoorzieningen. Er is gewoon weinig werk te vinden op het moment. Dus tot die tijd ga ik gewoon absoluut voor mijn schaatscarrière. En als ik er ooit een keer mee stop, dan wil ik heel graag piloot worden. Vrije tijd zit ik heel veel achter de flight simulator. Flight simulator, vertel eens. Ja, je hebt allemaal programma's op de computer waarbij je gewoon echte vluchten kan simuleren en dan probeer ik gewoon zo real life mogelijk probeer ik dat ook gewoon te doen. Ja. En is het al van jongs af aan dat je dol bent op vliegtuigen? Dat was eigenlijk eerst een beetje met treinen zo. Vliegtuigen heb ik ook altijd prachtig gevonden. Maar dat is eigenlijk de laatste 3-4 jaar echt helemaal opgebloeid. En nu ook, als je langs een vliegveld rijdt, of ga je dan spotten? Dan ga ik zeker spotten, ja. Ja, dat heb je helemaal goed. En omschrijf dat dus dan. Wat is er zo bijzonder? Ik vind het fantastisch om te zien hoe zo'n groot gevaarte de lucht in kan gaan. En hoe je ook met zo'n toestel gewoon naar de andere kant van de wereld kan gaan. Dat vind ik gewoon fascinerend. Heb je dan ook een favoriet, of zeg je dat? Een favoriet model? Ja, het is een 747. Zeker weten. Ja? Ja, toeval wil dat ik daar toevallig overmorgen in mag zitten. Ja. En zit je dan anders in het vliegtuig dan je teamgenoten? Ja, dat zeker. Mijn teamgenoten zien het echt als een verplichting een beetje. We moeten reizen om ergens heen te gaan. Ik zie het echt als een hoogtepunt op zich. Ik weet natuurlijk, ik studeer ook iets in de luchtvaart. Aviation heet dat, in de HVA. Dan weet je ook gewoon eigenlijk gewoon bijna alles over zo'n vliegtuig. Je weet hoe die dingen werken en wat er precies gebeurt in zo'n cockpit. En hoe het al helemaal gebeurt zijn hele vlucht. Dus dan kijk je er toch echt anders naar als je erin zit. Word je dan soms ook weer een beetje klein? Dat je dan gaat vragen, mag ik even kijken in de cockpit? Ja, zeker. Ja, het is me alleen nog nooit gelukt. Nee, nog nooit gelukt? Nee, ja. Blijf je proberen? Ja, wie weet. Ik ga met Michel Mulder. En
je weet, kennen ze hem omdat hij wereldkampioen sprint is. En je weet, krijg hij het voor elkaar om nog even in de cockpit te kijken. Er is natuurlijk iemand anders in de schaatswereld die hetzelfde beeld had en die het ook gelukt is. Je weet over wie ik het heb. Leo Visser, ja. En er is nog een vrouw. Elma de Vries. Ja, die is helikopterpiloot. Maar ja. Je hebt niks met helikopters? Ik heb eigenlijk niks met helikopters. Nee. Ja, dat gaat maar. Ja, ik vind het wel mooi om te zien, maar het, ja, je reist er zeg maar niet mee naar de andere kant van de wereld. Het gaat niet zo heel erg snel. En ja, ik vind lijndiensten vind ik veel mooier. Je woont in Deventer, dat is in de buurt van Teuge. Ben je daar al eens geweest? Heb je al eens een klein vliegtuigje mogen vliegen? Ja. Ik heb een. Ik denk anderhalf jaar geleden heb ik een keer een proefles gehad in een Cessna, zo'n klein propellervliegtuig. En toen mocht ik al mocht ik gewoon eigenlijk al heel veel sturen en dingen doen. Maar toen kon ik er eigenlijk nog niet zo heel erg veel van. Ik ben ook door school heb ik heel veel dingen geleerd en ik heb ook veel meer uren in de flight simulator gemaakt. Ja. En sindsdien ben ik al wat meer bedreven erin geraakt. Misschien ga jij over een jaartje of 10 wel schaatsers naar een bestemming brengen. Ja, dat zou wel fantastisch zijn. Maar als ik je zo hoor, is je liefde voor vliegtuigen niet groter dan het schaatsen? Ik heb twee passies en dat is inderdaad vliegtuigen en schaatsen. Maar schaatsen is absoluut mijn grootste passie. Ja. Dus dat staat vast. Maar in mijn vrije tijd ben ik gewoon het liefst met vliegtuigen bezig. Wat ik kan, zeg maar. Ja. En je zou het bijna zeggen, maar zit jij niet in het verkeerde team? Team Corendon. Ja, daar heb ik toevallig ook wel een paar grapjes ooit over gemaakt, ja. Ja, nee, ja. Ja, dit, dat, is alles, hè, zeggen ze bij beslist. Dus ja. Ook vliegtuigen. Ja, precies. Bij beslist hebben ze alles.